We zijn op 9 december ben wij een dochter verlen, al hier. En ik wil graag iets doen voor het goede doel, want er is een goede doel bij West, Stichting Stil. En nou, die hele belangrijke ding voor ons dienen. Dus daar wil ik graag geld voor inzamelen. Wat gaat Stichting Stil voor je betekenen? Stichting Stil die komt bij mensen thuis of in het ziekenhuis zeg maar, en die maakt je hele dierbare foto's, West letter of meteen nog wat onhast. Dat is altijd wel waarom schenken is, dat is echt iets tastbaars haast van die tijd. Stichting Stil ben eigenlijk al fotografen zeg maar, die op vrijwillige basis foto's komen maken bij mensen thuis. Maar ja, daar zit natuurlijk wel wat kosten aan. Dus de stichting die zamelt eigenlijk altijd al geld in zeg maar, om de fotografen gratis bij de meesten thuis te krijgen. Ja. En dat gaan ze met je dus in december ook die. Ja, dat hadden ze bij ons 2 dagen na de geboorte hadden ze dat dien. Toen is hij een fotograaf bij ons thuis geweest. Nou, en die had zulke prachtige foto's maken. Die hebben we nog in huis en daar zien we elke dag naar. En nou, voor uw zoontje dat echt fantastisch, want dan had ik altijd nog een idee van, hey, waar wie uw mooie dochter? Is jij al wat aan het trainen? Ja, zeker. Ik ga al weken van tevoren ik bedacht om de marathon erin. Dus het wie wel een pittige kluif natuurlijk. Maar ja, ik ga aardig onttrainen best. En nou, de laatste weekjes wat rustiger aan. Ja. Dus ja, ik zit helemaal zitten. En wij kunnen meesten doneren. De meeste kunnen doneren op mijn social media.